Zomerscholen zijn populairder dan ooit. Maar veel leerlingen betekent ook dat je veel docenten moet hebben. Het is soms wel een opgave, omdat je zit toch met die vakantie. Wil iedereen het? Zijn er genoeg mensen? Er is al een lerarentekort. En verder in deze uitzending. Regen verpest zomer van ballonvaarders. En van familiebedrijf naar familie Veten. Goedenavond. Dit jaar is een recordaantal van 370 kinderen aangemeld voor een van de Zeeuwse zomerscholen. Niet voor niets zijn er 2 locaties in de provincie bijgekomen. Het is populairder dan eerst onder ouders, maar er zitten ook veel kinderen op die thuis geen Nederlands spreken. En voor hen zijn die 3 extra weken dat ze Nederlands horen en praten heel belangrijk. Hier in Oostburg is de zomerschool begonnen en dat is voor het eerst. 30 kinderen volgen hier 3 weken lang lessen om hun normale schoolwerk bij te spijkeren. We moeten leven en we doen spelletjes, taal en verkeer. Het is de bedoeling dat de kinderen zoveel mogelijk bijles krijgen op hun niveau. Maar dat we het er wel heel plezierig houden en er een feestje van maken. Heb je ook al een beetje vriendjes gemaakt hier op school? Nee, nog niet. Nee? Mijn beste vriend is wel hier. Wie is het dan? Senne. Leren met elkaar omgaan en leren ook een beetje eigenlijk samen spelen. Dan krijg je meer respect voor andere kinderen en andere mensen. In totaal gaan er nu in Zeeland zo'n 370 kinderen naar de zomerschool. Volgens de directeur van de zomerschool in Middelburg, Marijn Wijkhuis, is de zomerschool dan ook niet meer weg te denken. En dan gaat het niet alleen om de lessen die de kinderen krijgen. Het is niet alleen maar het bijspijkeren van de leerlingen die wat achterliggen in de klas. Het is ook een veilige plek geworden en een plek waar anderstalige kinderen ook verder aan dat Nederlandse klimaat kunnen werken. Want vaak gaan die kinderen naar huis of naar een asielzoekerscentrum terug en daar wordt weinig tot geen Nederlands gesproken. Donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag. Hier krijgen ze dus dan 3 weken extra nog die Nederlandse taal. Komen ze daarmee in aanraking. Dus ik denk dat het zeker is om nog kinderen bij te spijkeren. Maar ook om een veilige plek te creëren voor kinderen die dat niet 6 weken lang hebben in de zomer. Om die kinderen een veilige plek op de zomerscholen te kunnen bieden, zijn er ook leerkrachten nodig. Dus soms heel hard zoeken naar leerkrachten of onderwijsassistenten die hier willen aan deelnemen. Want we geven ook een stukje van onze vakantie daaraan op. En ik denk dat de leerkrachten die ook nog in de zomer willen werken voor deze doelgroep van kinderen, hebben een heel groot hart. En zij doen het niet om eventueel dat extra centje te krijgen, maar vooral omdat zij het onderwijs prachtig vinden en de kinderen echt kansen willen bieden. Het is echt heel leuk om te doen, een heel groot feest. Dus ik zou zeggen, wie volgend jaar zin heeft, kom alsjeblieft bij ons. Abir steekt haar hand op. Abir. Als de zomerschool dan voorbij is, Senne, denk je dan dat je superveel geleerd hebt? Ja. Ja? Hoeveel dan? Honderden keren. Op 26 juli is de zomerschool in Zeeland klaar en kunnen alle kinderen vakantie gaan vieren. Wie ook op een bijzondere manier les krijgen, dat zijn de kinderen van kermisexploitanten. Zij krijgen lessen in een trailer, ook wel de rijdende school genoemd. Voor hen dus ook nog geen zomervakantie en dat komt door de zogenaamde rijdagen. Dus zij rijden van de ene kermis over naar de andere kermis, waardoor dat ze lesdagen missen. En ook zij zijn verplicht om die lesdagen vol te maken. Dit is een klas van 10 kinderen met verschillende leeftijden en verschillende woonplaatsen. En omdat ze van kermis naar kermis hoppen, kennen ze elkaar nauwelijks. Ja, soms als je dan bij leuke kinderen staat, dan ben je over een week weer weg. En als je dan bij stomme kinderen staat, dan denk je, yes, ik ben weer weg. Maar bij leuke kinderen dan is dat niet heel leuk, nee. Maar Aart uit Den Haag houdt het er nog wel even uit hier. Jawel. Het is gewoon een leuke kermis en je kan hier gewoon lekker eten. Wat eet je dan? Garnalen en soms mosselen. Je kan hier allerlei dingen eten.
En dat is ook wat waard. De N57 tussen Middelburg en Seroskerke was vandaag een tijd lang dicht in verband met een zwaar ongeluk. Dat zorgde voor lange files, want dat is natuurlijk precies de route voor al het vakantieverkeer. Rond 11:15 botsten een camper en een auto op elkaar. Door de klap vloog de auto van een talud af en de bestuurder zat daarna bekneld en moest door de brandweer bevrijd worden. 3 locaties van de zorgtafel zijn onder verscherpt toezicht gesteld. Er zijn grote tekortkomingen wat betreft de zorg, zegt de Inspectie voor Gezondheidszorg en Jeugd. Het gaat om 2 zorgboerderijen, 1 in Biervliet en 1 in Wolvaartsdijk, en een woonlocatie in Seroskerke op Walcheren. De zorgtafel zegt alles binnen een half jaar op orde te hebben. Ze zijn fors uitgebreid en daarbij te hard van stapel gelopen, is het verhaal. Meer hierover leest u online. Dit hebben we de afgelopen maanden maar weinig gezien. De ballonvaarders hebben last van de vele regen. April, mei, begin juni hebben we natuurlijk niet veel kunnen varen. Veel nattigheid overal. En dat zorgde er toch wel voor dat we helaas niet het veld op konden. De ballon zelf heeft niet zoveel last van het natte weer. Het zorgt vooral voor problemen bij het landen. Het opstijgen kunnen we zelf kiezen. We kunnen zelf een locatie kiezen, alleen de landingslocatie niet. Het materiaal moet er ook op kunnen, het moet gebergd kunnen worden. En omdat dat niet kon, werden veel vaarten uitgesteld. Maar gelukkig is deze ballonvaarder positief ingesteld. Er zit best wel een kloof en die moet ingehaald worden ergens. En als dat niet aan het begin is dat wel aan het einde. Dus hopen op een goed nazomer. En vandaag stijgt Verbies trouwens wel op, maar hij rijdt daarvoor naar België omdat het weer daar beter is. In 2017 werd de Sinke Groep uit Kruiningen nog uitgeroepen tot familiebedrijf van het jaar, met de 2 broers Sinke aan het roer. Inmiddels is alles anders. Want, Mercy Kamermans, ja, ze stonden vandaag voor de rechtbank. Hè? Wat is er aan de hand? Ja, dat is een beetje de vraag. Volgens de ene broer ligt er een familieruzie ten grondslag aan deze rechtszaak. Volgens de andere broer gaat het om een concurrentiebeding wat wordt overtreden. Het is zo dat Sinke Groep, een heel bekend bedrijf in Zeeland, al 48 jaar bestaat. Ooit door hun vader opgericht, daarna overgenomen door die 2 broers. Nou, de ene broer is er in 2020 uitgestapt. Die heeft zijn aandelen verkocht voor 17 miljoen euro. En die is eigenlijk voor zichzelf begonnen. En bij die verkoop zijn wel wat afspraken gemaakt, waaronder dus zo'n concurrentiebeding. En wat doet hij dan nu wat niet mag? Nou, de uitgestapte broer die mag volgens de afspraak 7 jaar lang binnen een straal van 100 kilometer rondom Kruiningen geen activiteiten doen die de Sinke Groep kunnen schaden. Dezelfde soort activiteiten dus. Nu is het zo dat hij fors geïnvesteerd heeft in het bedrijf KAI85 in Hansweert. En dat is een bedrijf van zijn 2 zonen. En hij bemoeit zich ook nog met dat bedrijf. Hij was ook algemeen directeur een tijdje. Zo stond het ook op zijn LinkedIn-pagina. En dat vindt de Sinke Groep dus niet goed. Ze zeggen, jullie verhuren sloopmachines en grondverzetmachines. En dat doet Sinke ook. En jullie overtreden daarmee dat concurrentiebeding. Ja, en wat is zijn verhaal van die broer die eruit is gestapt? Ja, die spreekt dat tegen. Hij zegt, bij de Sinke Groep worden alleen van dat soort grote machines met personeel verhuurd. Hier, bij het bedrijf van mijn zoons, gebeurt dat alleen maar zonder personeel. Bovendien ben ik geen algemeen directeur meer. Hebben mijn zoons mij inmiddels terugbetaald van de investering die ik eerder had gedaan. Ja, de Sinke Groep zegt dat kan op papier allemaal best zo zijn, maar in de praktijk is dat toch echt anders. En dus eisen zij een dwangsom en vinden dat hij per direct moet stoppen met al die werkzaamheden. Ja, en wat denk jij? Jij zat erbij. Is dit echt puur een zakelijk conflict of is er meer aan de hand? Ja, ik proefde in die rechtbank wel een beetje spanning tussen die 2 broers en familieleden. Het is ook zo dat eerder de Sinke Groep en dat bedrijf KAI85 wel zaken met elkaar deden. Dus dat is wel opvallend. Nou, die ene broer zegt dus, in 2023 is er een familieruzie ontstaan. En daarna ging mijn broer moeilijk doen. Ja, de rechter probeerde die broers er nog van te overtuigen. Los dit nou alsjeblieft zelf op. Want procedures voeren tegen je familie, daar wordt niemand beter van. Dat hebben ze even geprobeerd tijdens een schorsing, maar daar kwamen ze niet uit. En dus is er toch gewoon een vonnis over 2 weken. We gaan het afwachten, dankjewel. Jeroen Hendricks uit Wolvaartsdijk heeft een beperking, zowel lichamelijk als verstandelijk. In het dagelijks leven werkt hij in het Zeeuws Museum en in de bibliotheek in Vlissingen. Dat kost vaak veel moeite, maar toch laat hij zich niet uit het veld slaan. En hij staat zelfs af en toe als cabaretier op het podium, waarbij hij zichzelf niet spaart.
Ik ben een persoon met een beperking. En ik zie u denken, hoezo dan? Hoezo beperking? Ik heb cerebrale parese. Dat is gedeeltelijke hersenverlamming. Ziet u dit been? Dit been is langer dan dit been. En dat gaat gepaard met autisme, dyspraxie, dyscalculie. Dit oog is gewoon een lui oog. En heel veel andere dingetjes. Dat heb ik, want ik had zuurstofgebrek bij de geboorte. Maar mijn moeder die kon helaas niet zo goed bevallen. Ik merkte bepaalde dingen en hoe mensen tegen me aankeken. En toen heb ik samen met Josien de Graaf van de Jeugdtheaterschool Zeeland heb ik dat uitgewerkt en is dat toen die monoloog geworden. Niemand is meer gehandicapt tegenwoordig. Nee, men heeft een beperking of een belemmering, een hindernis of hinderpaal, een struikelblok of struikelsteen, een staande weg of is op een speciale manier gewoon. Of op een gewone manier speciaal. Ik zie dingen zo en ik ervaar ze zo en dat wil ik uitdrukken. En eigenlijk zeggen van, herken je dat? Of wat vind je daarvan? Dus het is een poging om een bepaalde discussie uit te lokken. Maar het is niet per se bedoeld om alleen maar te chockeren. Dat is een leuke bijkomstigheid. Nu ik u heb gewezen op de fysieke gebreken waar u sommige speciale mensen kunt herkennen, valt het u misschien op dat u ze op het podium niet vaak ziet. En in ieder geval niet in een zaal vol met mensen. En wat grappig is, andere mensen met een beperking vinden het vaak heel heftig. En vinden het vaak confronterend dat ik dat zo benoem. En de mensen die geen beperking hebben, dus de overgrote meerderheid, die zegt vaak dat ze het heel mooi vinden en heel goed dat ik het doe en zo. Maar ik vind het vooral leuk om de reacties te horen van mensen met een beperking, want die zijn vaak wat eerlijker en die zeggen dingen waar je meer aan hebt eigenlijk. Ik werk voor de bibliotheek en daar zet ik met dit oog en dit been mijn beste beentje voor. Ik heb ook wel andere dingen die me opvallen die ik zou willen delen. Maar ik snap ook wel dat mensen over die beperking willen horen. Want dat is natuurlijk iets bijzonders eigenlijk. En ook dat je in staat bent en dat je bereid bent om dat zo uit te leggen en zo onder woorden te brengen. Ik wil gewoon geaccepteerd en gezien worden. Ik ben het zat om mezelf uit te leggen. En daarom trap ik overal tegenaan. Met dit oog en dit been. Want daar is het dan wel weer goed voor. Ja, wat een dag. Aan de lopende band buien, veel wind. En het was een stuk kouder dan gisteren met 18 tot 20 graden. Morgen is het minder slecht, droog om te beginnen, maar ook vrij veel zon en hogere temperaturen. En na morgen wordt het echt wel een beetje zomer. Daar zullen de ballonvaarders ook blij mee zijn. Dit was Zeeland Nu. Tot morgen en een fijne avond.